Igen, van. Tiszta, én szoktam takarítani, mennyi. Tudom, egy. Sziasztok, tesók! Isten áldjon benneteket! Jezus, ik hou van u. En Jezus, lam van God. Vader is uw naam. Izgultam, nem jött ki hangja.
Arjan, mag ik jou uitnodigen? Ja, natuurlijk. Dankjewel. En toch iets beter verstaanbaar, hè? Nou, mijn naam is Arjan en ik kom uit Wezen. Wie van jullie komt er allemaal uit Wezen? Kijk, kijk. Oh, niet iedereen. Oh ja, daar moet je wel even bij geholpen worden, het Wezen komt, hè? Aja doet salam. Hammergeukse. Door de week werk ik in Zwolle. Dan werk ik bij Domus Zwolle. Wie kent dat? Ja, Nederlands. Ja, Collega, wat leuk. Dat weet ik helemaal niet. en Het is goed in mijn ziel. Het is goed in mijn ziel. Trot me erin, kel. Ja, todo. Esto. Het is goed.